Ik ben Isabelle en ik neem jullie mee op vastelovenstage met Hoenderveld. Goede fiesta, goede volgas alles geven ten. De vriendschap voor het leven ten. Gelukkig zijn mijn bed, 4 dagen lang aan het bed. Hallo? Hoi, ik kom mee op vastelovenstage. Dat weet ik niet zo. Oh shit, oké, verkeerd huis. Shit. Nee, dit is wel een kopmeisje. Leuk man. Ja, shit, leuk met erop. Ja, superleuk. Ja, dat mag. Zal ik die een sjaal geven van de stand? Ja, dat is ook eigenlijk bierhuurs vandaag. Wacht, kan even zomen. Dankjewel, met de bril erbij. Kun je even binnen of? Ja, graag. Ja, nou, kom verder. Hey, dus waar ben je gewoon vandaag? Ja. Waar gaan we in dan? We gaan naar Grubbevorst onder andere. Als laatste? En Assen. Azerij. Azenrij. Azerij. Azenrij. En we beginnen in Kessel. In Kessel, ja. Kessel, ja. Hey, het wordt een leuke dag vandaag. Ja, vreugde erop. Kom je binnen? Yes. Ja, kom op. Hallo! Er staat nog een camera met. Ja, wat uitgespeeld, zie je dat goed? Ja, de Vros. Ja. Stagecheck. Ja, dan kan ik met jullie meegaan en dan krijgen jullie de check. Oh, ik kreeg wel een check. En nog geen stoep met. Ja. Nou, dan stappen we het. Ja, we gaan nu zitten we in Kessel en dan met een beetje regen, maar we gaan bij de derde gaan we Chillen. chillen. Ja, we gaan Vasteloven chillen. is stuk. Kunnen we dat dansje nog één keer oefenen alsjeblieft? Ja. Dat is heel simpel, hè? Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Vastelovend en chill. Dat is wat ik wil. 1, 2, 3. Ja, ze is toch al voorbij. Mooi zeggen, special guest, want dat is moeilijk hoor. Hij dat plakt er niet op vast. En nu lekker wachten. Tot Hoenderveld. Ja, we doen zo warming up. Ze stond niet klaar voor u. Vorig jaar hebben ze de LVK-finale gewonnen. Dit jaar weer een topnummer. Mooi applausje Kessel voor Hoenderveld. Wat hij allemaal vertelt, we hebben een verrassing bij ons. En ik wil wel zeggen, een hele mooie verrassing. Tenminste, dat vinden wij. We hebben immers, die loopt vandaag stage bij ons. Maar eigenlijk is het andersom. Eigenlijk lopen wij stage bij haar. Want het is een dame die we hebben metgenomen. Het is namelijk de winnaar van het TVK. Geef ze daarvoor een applaus. Hier is Isabelle! Goedenavond Kessel! Heb je zin om samen vasteloven en chillen? Yo! Ik heb nieuwe achtergronddansers en we gaan dan eventjes roepen. Wanneer ik zing vasteloven en chill, dan moet je een pose aannemen. Dus vasteloven en chill, vasteloven en chill, vasteloven en chill. Dat is wat ik wil. En dan moeten we allemaal heel gek doen, toch? Dat zeg je toch? Ja, dat
En we hebben het voor Isabel heel makkelijk gemaakt, maar dat hebben we eigenlijk ook terug gedaan. We hebben gewoon 2 letters achterin geplakt. De kind gaat wel heel makkelijk mee doen. De L en de A. Wie zal starten met? We beginnen van links naar rechts rustig. En we eindigen in het tempo van Vasteloven en Chill. Allemaal, alle hand tussen de oog. Ja. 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 Dat is wel echt wel vet. Echt vet. Oh, moet ik wel goed doen. Ik voel we gaan nu naar het volgende optreden. Het was zo mooi. En maar eerst gaan we met de bus nog door. Dus kom. Oh, waar je het met bier. Het is de laatste keer dat we deze vlakken broeken en dan pakken we er even van de Chill. Ja! De nacht. Gade. Oh, nachtegade. Zo'n brilletje nodig. Goedenavond. Welkom. Oh, is het er nog? Welkom in de huis, hè. Nou, we gaan weer opkleden. Hop, hop! De bus. Daar is Albert Express. Weg van de Gerkensdorp. Jij door de knieën, weg op bijen. In de naam van de vuurstem van de vader op de zoon. Vasteloven bossen veuren, vasteloven bossen Laat de rust de wereld, we gaan er even door. Het ritme van de vasteloven giet niet op mijn oor. Laat de rust de wereld, we zien er lang niet toe. We hebben omgedraaid, eigenlijk net met dit doen. We zijn de allerbeste, laatste van dit oor. Laat de rust de wereld, laat de rust de wereld, laat de rust de wereld. We gaan er even door. Ja, oh, kijk. Kijk, De kerels wakker. kijk. De bühne is vrij. Hier is ze, Isabelle, de winnaar van het TVK. Doe wel eens met. Vasteloven en Chill. Vasteloven en Chill. Vasteloven en Chill. Dat is wat ik wil. 1, 2, 3.
Dames en heren, geef een dames applaus voor Isabelle! Dank u. Oh, alsjeblieft van Leipzig Storch. Wat? Oké, die loest er goed. Eigenlijk is het zo dat Isabel bij ons stage moet lopen vandaag. Maar inmiddels zien we erachter dat wij eigenlijk bij Isabel stage lopen. We zijn iedere keer helemaal kapot met dat liedje. Dus we moeten even gaan verzinnen, zodat wij weer op omkomen. En Isabel, wij vinden het eigenlijk fantastisch als ze voorbij was. We hebben dit nog niet kunnen feliciteren. Dat gaan we nu doen met een blijvend aandenken. We hebben namelijk van ons allemaal een knuffelberg voor Isabel. Geef ze een applaus. Isabel, met haar TVK. Nou, Isabel ging niet weg. Jij wou toegaves, die kreeg je genoeg, want die gaan we nu doen. Isabel weet er vanaf nu is het gewoon hondenval. Dus doe het bij ons. We gaan zoeken, hangen, links en rechts, en dan Eddie, we gaan rennen! Moeten we de feestdag, hoe de iedereen de kindse tijd. Ik ga niet meer de wensen weg. We moeten op een zee, we zien ons op de weg. En ik zeg dat ik op ik echt niet aan de kind, wil altijd plezier. We zien ons op de weg. Ik heb applaus naar iemand de hondenwel. En Isabella. We gaan nu naar Grubbevorst. En wat is het laatste optreden van vandaag? Dus daar heb ik wel heel erg veel zin in. Met mijn grote vriend en ook iets dat ik weet. Dus kom mee. Ja, oké. Voorzichtig met zin, niet dat het verkooid werd. Hè? En chauffeur het leren? Oké, het is wel leuk als we allemaal samen zijn. We hebben niks meer op het rolken, Isabel. Alblieft? We hebben niks meer op het rolken. Oh, Rolken is op. is het heel cool? Sparen jongens, rolken moppingen een dag. Oh jee. Oh jee. Ja, het zijn nog maar 7 nooit, dat is wel. Oh, goed. Heel net. I'm a little bit tired too. Nu al? Ja, Nu al? nu al. Shit. 1:30 beginnen. Maar Dat is kapot mekerij, hè? ja, zeg. Oh, de stem, jezus. Ja. Oh. Tussendoor even bubbelen. Ja, Dit ik is weet wat wel, te doen. Dat is wel handig. Ik ben slangs vergeten. Ah, shit. We zijn in Grubbevorst en we gaan lekker weer een feest ervan maken. Maar ik ben bang dat papa en mama niet zijn. Ziet geen nog voor hondenwel. Dit zijn Grubbevorst, we hebben 2 verrassingen terug. Welke eerste echte verrassing of de, zeg het, eerste halve verrassing. Dat zit een ton in de zak. Hallo, hallo, die met die handjes of die zongerhandjes en die blijven plakken. Kom eens even op de buurt. Ja, ja. De tonnen zijn. Maar we hebben namelijk een echte verrassing ook nog. Die is heel mooi. Super knap. Geef ze een applaus. Dat is Isabelle, de winnaar van de TVK.
over hebben. Ja, en... Er zijn ons een paar dingen opgevallen. Oké, vertel. Ja, een paar kleine dingetjes. Ja, het instarten van de danspasjes waren we iets later. Ja, dus niet te vroeg. Dus jij was te vroeg. Ja, jij was te vroeg. Jij was te vroeg. Ja. Ja, oké. En wij waren wel wat soepeler in de heupen, heb ik gemerkt. En zelf had ik een beetje moeite met octaveren. Ja. Oké. Ik weet niet wat Dat is toch als je... Ja, take 2. Ja, we willen je toch het nadeel van de twijfel geven. Wij wachten even opnieuw. Wat voor een vastelovenstage, ik vind het echt super leuk. Ik vond het super leuk dat ik met jullie mee mocht. Wat ik bij jullie wel goed heb geleerd, is jullie zijn meteen door aan het gaan. Ook een praatje eromheen, zeg maar. Dus je hebt een liedje en dan meteen door. En dit het stimul maken, dat zit er echt heel erg in. Jullie hebben zijn echt als groep. Dat is heel mooi om te zien. Maar de les is dus, als je zelf je energie erin legt, dat het werkt. Ja, precies. Mensen geven dat terug. Ja. Ja, dat is de waar. Dat is de waar. We gooien de handdoek erin. We gooien de handdoek erin. Maar ik vond wel ontzettend leuk dat je bij was. Oké, super. Ja, dat is zeker. Dat is zeker waar. En eervol dat jullie dit kunnen ontwikkelen. Ik hoop ook dat er eigenlijk iets van geleerd hebt. Dus. We hebben nog een paar tips gegeven. Dat vind ik even spijt. En die Meer de goede dingen dan zo. Ja. Moet niet veel rond de 3000 euro. Dat was het. Dat was het. Hoi! Hoi Allemaal, dankjewel hè. van iedereen. Nou, dat was dan een vastelovenstage. Eindig hier in Grubbevorst. Ik heb het super naar mijn zin gehad. En wel